De bus hier, komend vanuit Hulst richting Terneuzen, is er nog steeds niet. Dus je ziet de studenten hier wachten. Sommigen zijn terug vertrokken met hun fiets. Zie, de studenten gaan terug naar huis. Waar is de bus, alstublieft? Wat zei je? Waar is de bus? Die komt niet meer. Ja, blijkbaar niet op tijd. Is er een probleem met de bus? Ja, de bus komt waarschijnlijk niet meer om 26. Komt hij niet meer? Nee. En De gisteren bus daarna blijkbaar ook niet. ook niet. En gisteren was er ook al een probleem in Hulst. Oh, echt? Ik had het ook meegemaakt en nu terug. Dat is ongelooflijk, hè? Ja. Ja, oké, bedankt voor de informaties. De lijn 10 is niet afgekomen zoals het moet om 15 uur. Ik heb ook even gepraat met de chauffeur. Nu is het al een 30-tal minuten later, dus de volgende bus is om 16 uur. Dus dat maakt 90 minuten om thuis te komen. Ook de mensen van de woonzones, dus die richting Terneuzen moeten, Kloosterzande, Henksdijk, Vogelwaarde, Zaamslag, hebben dus geen vervoer. Het is al de zoveelste keer hier dat dit gebeurt, oftewel in Terneuzen. Er is slechts één bus. Zie hier nog even de korte toelichting met de chauffeur. De lijn 10 er al geweest, alstublieft. De lijn 10. Die komt nu niet. Die komt niet. Nee, de bus is niet. Wat is het probleem? Ja, de bus is niet. En moet ik dan wachten op de volgende? We moeten naartoe. Vogelwaarde. En weet niet wat er gebeurd is? Niet precies. Niet precies, het is wel vervelend. Ik heb het al voor gehad en ook vanuit Terneuzen naar Vogelwaarde hetzelfde verhaal. Er zijn natuurlijk mensen dan die kunnen opgepikt worden. Ik zeg, wie belt even naar huis, dat er dan iemand afkomt. Maar het is wel niet de bedoeling, ik zeg het openbaar vervoer moet er toch wel zijn. Het is onvoorstelbaar, dat openbaar vervoer kan je niet meer vertrouwen. Je vertrekt ergens naartoe en je kan niet meer terug. Zo, beste mensen, daar is de lijn 10. Goedendag iedereen. Ik ben hier op de locatie van Zorgzaam Ziekenhuis Terneuzen in de provincie Zeeland. Dit is een korte video. Dus opnieuw is de lijn 10 niet afgekomen. Dat betekent 2 uur wachttijd om te kunnen vertrekken richting Hulst via de dorpen. Ik heb het vooraf gevraagd aan de chauffeur van de lijn 20, die heeft gebeld naar de centrale. En ze hebben dat dus bevestigd. Het is een schande. Geen bus opnieuw op vandaag. Dus onmogelijk om zich te verplaatsen vanuit de woonzone.